Poes blijft in touw. Dolly, Dolly, ga je mee naar de berg? Dan gaan we gezellig een trosje appels plukken. Ik vind alles best als we weer voor de middag terug zijn. Ja, natuurlijk. Het wordt geen vakantie. Stelletje weg, piraten. Kijk maar nou. Nooit geweten dat die beesten aan bomen groeien. Geef mij maar appels, die lopen tenminste niet weg als ze geplukt worden. Staan die olifanten weer in de file? Wanneer leren ze nou dat ze niet allemaal tegelijk op pad moeten? Ik dacht dat we afgesproken hadden dat jullie voortaan met de trein zouden gaan. Nou, komt er nog wat van? Ik weet niet hoe het met jou zit, maar ik ga geen kaartjes controleren. Dat ziet er alweer stukken beter uit. Ik moet toch eens een paar verkeersborden neerzetten. Een locomotief kan het toch niet zonder trein stellen? Volgens mij kan ik vandaag maar beter vroeg naar bed toe gaan. Ze hebben me verteld dat er aan de andere kant van die berg hele mooie appelbomen staan. Weten jullie dat jullie een hele mooie waterkelder hebben? Ja, echt? Je kunt niet meer eens veilig door het bos wandelen. Ja, het is triest. Hé? Hey. Kijk, zo moet dat lekker met elkaar meerijden. Kijk nou, een pauw met aanhangkippen. Dat gaat zomaar niet. Halt in de naam der Boes. Goed gedaan, Boes. Wat stom van ze, hè? Ze konden toch weten dat ze het met jou aan de stok zouden krijgen? Voorwaarts, halt. Hoe heb jij je vergunningsbewijs voor die neusgaten? Waar is die wetsovertreder nou? Ik dacht toch echt dat ik er een zag. Jappa! Alles wat je zegt kan tegen je gebruikt worden. Je hebt het recht op een advocaat en je mag ook een keer je neus snuiten. Ja, goed, dan neem ik je neus in beslag. We mogen wel opschieten. Het is al bijna het eind van de ochtend. Oh, Safi is weer eens met iets ongezonds bezig. Het is eigenlijk best grappig. Wat gek dat Coco het niet leuk vindt. Ze heeft aan het gaan vragen doen. Dan moeten we wel heel snel zijn. Wist jij dat hij zo kon rennen? Ja, maar nou gaan ze me toch te snel. Dat krijg je met één richting verkeer. Doen we nog wat of niet? Nou gaan jullie helemaal de fout in. Een beetje dubbel parkeren op klaarlichte dag. We zijn hier niet in de vijver. Ach ja, er gebeuren wel gekkere dingen. Nou, die middag voorstellen kan ik wel vergeten. Wat moet je niet zeggen, wat dacht je van deze show?
Ik vind het altijd leuk om er een vier over te steken. Alleen wil ik dan wel de droge voeten houden, Stefan. Ik weet niet of ze daar nou wel zo blij mee waren. Hoezo? Ik heb ze niet horen klagen. Oh nee, nou volgens mij zijn ze er niet aan het bedanken. Ze hebben alleen maar een beetje last van hun keel. Nou, wat zei ik je? Probleem opgelost. Ai, ik krijg alweer geen voorrang. Die willen natuurlijk zo snel mogelijk naar het zwembad. Hoe kan het nou dat hij die egels niet ziet? Hij is toch niet blind? Die vos kan beter teruggaan naar het bos, want hier is de klos en daar schiet niemand wat mee op. Zo, lekker met elkaar meerijden, dat is veel goedkoper. Als ze elkaar maar niet prikken. Als we zo doorgaan, haal ik niet eens de avondvoorstelling. Het is toch veel te warm om zo uit je bol te gaan. Oh nee, het zijn er twee! Zijn familie maakt wel hele goede lijn. Hé, hey, pas op! Zo is het genoeg, stop in naam der boef. Dat is veel beter. Je hebt toch helemaal niks aan zo'n warme vacht in die hitte? Dat bedoel ik, maar daarom niet getreurd. Ziet er wel erg nat uit, vind je ook niet? Dat komt door het water. Daar moeten we iets mee kunnen doen, anders zou ik geen Boes meer heten. Kijk eens wat ik hier voor lekkers heb. Laat maar zien, die tandjes. Hou je maar niet in, hoor. Ja. Het pijlpaard, de lanen in. Hartstikke bedankt. Doe de hartelijke groet aan de overkant. Ja, nou kun je die voorstelling echt wel op je buik schrijven. Misschien weten zij wel een bioscoop. Ah, we krijgen een privé-show. Wat wil je nog meer? Ah, stop! Dit loopt uit de hand! Ik weet wel dat die twee niet gaan zwemmen. Dat zie je zo. Wat kunnen ze goed acteren, zeg! Je staat ervan te kijken wat je allemaal leert op de toneelschool. Genoeg gepraat. Van mij mogen ze nou wel beginnen. Vind ik altijd zo jammer als het zo snel is afgelopen. Hoe kun je nou tegen elkaar vechten als je aan elkaar vastzit? Dat zou zelfs mij niet lukken. Zullen we eens kijken of we nog op tijd thuis kunnen zijn voor een nachtbukje? Het valt te proberen. Ik zie alleen niet waar ik loop. Grappig. Normaal hoort er altijd een struisvogel bij zijn ei. Hé, struis, zou je hier niet eens op gaan komen zitten? Dat maak ik zelf vooruit. Mag ik je even waarschuwen dat ik heel gevaarlijk ben als ik boos word, vooral op klaarlichte dag? Ga toch lekker fietsen. Ik heb je gewaarschuwd. Hoppa! Nou ben ik echt boos, stomme eikel. Dat heb je leuk gezegd, struis. Maar wat doe je daar nou mee? Ik kan het je allemaal uitleggen. Het is echt anders dan je denkt, Shampoo. Je gaat ons toch geen pijn doen, hè? Ja, tuurlijk wel. Durf eens over je voorstelling te beginnen. Mama.